bij de Wicker Dragon. Een zegening en op blinde voeten terug de Prinsentuin. In deze look dompel ik mij onder in het leven van een Fries met een bijzonder geloof. Wicca, oftewel moderne hekserij. Bij Wicca denk ik om zwarte kotten, groene toverdrankjes en oude vrouwtjes, mooi een biezem en een lange noos met een dikke poekel erop. Maar niks is minder wier. Want Amber is nog maar 19 jaar en al jarenlang heks. Ze leeft in de kracht van moeder aarde. Maar wat dat precies betekent? Dit is mijn altaar. Ik lees hier, hier steek ik mijn wierook ook op af. En dit is voor mij eigenlijk de plek waar echt de Wicca gebeurt. Of de magie of de rituelen, noem het wat je wilt. Bij Wicca of bij hekserij denk ik ook een beetje aan iets duivels. Ik krijg inderdaad de vraag wel heel vaak, satanist. Ben jij satanist? Nee, ik geloof niet in een duivel. Maar de reden waarom ik die vraag heel vaak krijg, is omdat mijn pentagram kan op 2 manieren worden gedragen. Zoals je ziet, bij mij heb ik 1 punt omhoog. Maar kijk wat er gebeurt als ik de 1 punt naar beneden doe. Dan heb je de sik, de hoorns, van hoe de christelijke duivel afgebeeld wordt. Een pentagram staat eigenlijk voor 5 elementen. Vuur, met de kaarsen dus. Links achterin aarde, dus een plant, stenen. Rechts achterin dus de wierook en de olie en de oliebrander en de schelp, dat is allemaal lucht. En hier dus water en in het midden ziel. De godinnen en de godenkaars. En zo heb ik dus die elementen zeg maar uitgestald op mijn altaar. Ik heb ook overal kleine dingetjes hangen die voor mij belangrijk zijn. Er hangen gelukspoppetjes aan mijn kastjes, dromenvangers, alles dat ik gewoon leuk vind en wat bij me past. En dat is eigenlijk een moderne heks. Maar moderne heksen zijn eigenlijk hetzelfde als een klassieke heks. Alleen mensen zien een klassieke heks als het stereotype vliegend op een bezem en krijzend gillen en zo. Dus nee, Dat is er hier allemaal niet bij in ieder geval. Nee. Maar heb je ook een bezem bijvoorbeeld? Ja, ik heb een bezem. Die staat daar bij mijn altaar. Je hebt gewoon, je hebt een bezem. Ja, nou, die wil ik wel eens, mag ik hem eens even bekijken? Tuurlijk mag je hem bekijken. Stereotype beelden, dan zie je altijd dat iemand hier zo op vliegt. Ja. Zo, zeg maar. Ja. Nou, het zou kunnen in principe. Ja, helaas. Maar daar gebruik jij hem niet voor, denk ik, nee. hè? Wij gebruiken hem eigenlijk, wij, voor iedereen is dat natuurlijk weer anders. Maar traditioneel staat de bezem voor het reinigen van een omgeving. Als jij een ritueel doet, dan doe je dat meestal binnen een cirkel. En een cirkel trek je om het goede binnen te houden en het kwade buiten. Dus het is eigenlijk een beetje meer symbolisch. En hoe doe je dat vegen? Hoe maak je het schoon? Nou, eigenlijk is het gewoon heel simpel. Je maakt gewoon echt alsof je iets schoonmaakt, schoonveegt. Gewoon echt als een bezem. Kan je me een van je rituelen laten zien? Dat kan. Ik wil wel een klein stukje zegening laten zien. Zoals je daar ziet, daar ligt een schelp. Als je hem zou willen vasthouden. Ja, tuurlijk. Dan pak ik 1 of 2 blaadjes. Kijk, vuur. En daar hou ik die bladeren in. Dus nu hebben we dus aarde van de plantjes, water van de schelp. Ja. Vuur, dat is dus nu van de bladeren. En nou blaas ik het uit. Oh. En er komt heel veel rook uit. Zo. En dit zijn 4 blaadjes. Ja. Het is erg. Er komt heel veel rook vanaf. De een vindt het heel lekker ruiken. En de ander vindt het helemaal niet lekker ruiken. Als je zo dichtbij staat, dan slaat het op je strot. Ja. Als ik dus nu een house blessing zou doen, een huiszegening, dan eigenlijk waai je zeg maar dat de rook alle kanten op. En het is eigenlijk heel belangrijk om ook echt alle hoeken mee te nemen. Dus niet loop gewoon een baan heen en weer, maar ga dan ook echt zo het hele huis door, langs de hoeken, langs de muren, waar je maar wilt. En eigenlijk zuiver je dus zo de ruimte. Dat eigenlijk alleen, wat ik ook in mijn hoofd heb op dit moment, is dat alleen het positieve welkom is. En jij gelooft in de kracht van moeder aarde. Hoe zit dat? Zij is alles en in alles.
Zij is de vogels die vliegen, het gras, de dieren, ook wij als mensen. De natuur staat grotendeels centraal binnen mijn geloof. Dus om geestelijk en lichamelijk een stukje dichter bij de natuur te komen, matten we er door uit. En Amber doet dat geheel traditioneel op blote voeten. Nou, ik loop op blote voeten op meerdere redenen. Ten eerste, ik heb zwakke enkels. En het blijkt dus, als je op blote voeten loopt, dat je enkels daar sterker van worden. Daarnaast vind ik het heel fijn, het contact tussen, nou ja, hetgene onder mijn voeten, dat ik het ook echt ga voelen. Bijvoorbeeld het gras, modder, stenen. Als het geregend heeft, het natte gras. Het doet me wat met me. Het lijkt mij een beetje viezig ook, want ja, de straat is niet echt heel erg schoon. Maar het maakt jou niks uit. Nee. Het went en je moet gewoon je voeten wassen aan het einde van de dag. Ja, dat is waar. Maar er ligt misschien ook wel glas of kauwgom. Die vraag krijg ik heel vaak. Het is gewoon heel simpel. Je moet gewoon kijken waar je loopt. Ik ben nog nooit in glas gestaan. En waarom is dit voor jou als heks een belangrijk iets om te doen, zeg maar? Nou ja, het is voor mij ook wel een beetje het contact maken met hetgeen waar je overheen loopt. Met schoenen, je loopt, maar eigenlijk is het heel simpel. Als je gewoon met schoenen loopt, dan loop je door de straat. Maar zonder schoenen ga je breng je eigenlijk een extra dimensie in het zijn. Je gaat de straat anders ervaren. Dit stukje is zacht, dit stukje is ruw. Gras, modder, zand. Je gaat er eigenlijk meer bij stilstaan. Dat is ook meteen een stukje mindfulness. We zijn allemaal van moeder natuur. En in deze maatschappij zijn we zo ontaard. Dat het is soms wel even fijn om even contact te maken met waar je staat en hoe je dat ervaart. En dat wil ik van Cels Ekkeres muziekje. Oké. Zoals je merkt is het heel zacht. Ja. Het is eigenlijk even de bedoeling dat je eigenlijk met elk stukje van je voet even iets in de grond drukt. Dus je hak, je hiel, je tenen. Dat je even helemaal gaat voelen. Echt even alles voelen. Ja. Oké. Ik ga nu even op mijn hakken leunen en dan weer een beetje... Zet je voeten eerst maar heel zachtjes neer. Gewoon echt neem de tijd. Dat je voelt nu waarschijnlijk overal door je voeten verschillende steentjes. Ja, ik voel het heel erg. Vooral in dit. Klopt. Hier. Het is eigenlijk dat je nu de bedoeling dat je gaat staan en gaat ervaren van oké, ik voel hier een steentje dat zeerder doet dan de rest. Ja. Bij mij, onder mijn grote teen zit er nu één die ik heel erg voel. Ja. En bij mijn linkerhak. En wat doe je dan als je dat voelt? Oké, nou ja, dan is het eigenlijk zo van oké, ik voel dit. Hoe kan ik mijn voet verplaatsen dat die delen minder belast worden? Ja. En je gaat eerst heel langzaam lopen, want ja, je bent bang dat je iets in je voet krijgt. Maar het is ook heel belangrijk dat je voor je kijkt. Dat als er bijvoorbeeld een groter steentje ligt, dat je er eigenlijk al op voorbereid bent hoe je je voet dus neer moet gaan zetten. Ik voel de grond heel erg. Ja. Ik voel een beetje warmte, soms een beetje dat het wat vochtig is. En hier en daar doet het wat zeer en op een andere plek is het weer zacht. Ja, klopt. Is dit wat je bedoelt met aarde? Ook. Dit is ook een onderdeel. Okay. Maar dit is ook heel erg bewustwording. Maar ik heb wel het idee dat ik hier niet snel op kan lopen. Nee, kan jij rennen op blote voeten? Ja, ik kan rennen op blote voeten. Nou, dat willen we dan wel even zien. Zal ik het ook een keer proberen? Als je wil. 1, 2. Wat ik nu al zie, is dat je echt kijkt waar je loopt. Want ik zie dat jij niet één rechte lijn loopt. Het loopt steeds alsof je dingen uit de weg loopt. En dat is heel goed, want dan ben je bewust aan het worden van waar je je voeten neerzet. Ja. En of je dus zeg maar nergens in staat. En dat is wat ik eigenlijk de hele dag door doe. Wat ik ook doe is, dit is een hele grote boom. En alles leeft, de natuur leeft, de boom ook. Ja. En daar vloeit energie doorheen. En wat je eigenlijk dus ook kan doen is, je hoeft natuurlijk niet te knuffelen en het hoeft ook helemaal niet. Maar dat je eigenlijk zeg maar contact maakt met de boom. En wetenschappelijk is het bewezen dat op het moment dat jij contact maakt met die boom, dat er meer energie door die boom heen vloeit. Oké. Sommige mensen hebben ook echt het idee dat ze een bepaald soort positief iets aanvoelen. Wat voel jij dan? Ja, nou soms voel ik helemaal niks. Dat zal ik heel eerlijk zeggen. Soms voel ik helemaal niks. En andere keren, dat wat ik net zeg, een soort
positief, fijn gevoel. En nu? Ja, nu ook wel. Ja, want ik voel vooral de schors. Ja, echt fysiek. En dat het echt een heel groot iets is waar ik mijn hand tegen druk. Dat is wat ik voel. Klopt, ja, nou ja, dat is dus een andere vorm van voelen. De een voelt het fysiek, de ander voelt het mentaal, de ander voelt het beide en de ander voelt weer helemaal niks. Ja. Dus ja, maar heel veel mensen vinden het ook heel raar als je de boom knuffelt. Dat kan ik me ook wel voorstellen, dat je dat raar vindt. Maar dat doe jij wel eens? Je doet Nou. wel eens een beetje zo van... Het is niet heel zacht, moet ik zeggen. Nee, dat Dat is vind niet ik wat dan... je doet, zeg Nee, maar. het is niet dat ik hier elke boom afga om te knuffelen. Maar gewoon Nee. wel als ik bijvoorbeeld alleen ben of zo. En ik heb zoiets van, nou ja, weet je, dan maak je wel even contact met ja. de boom of met de grond. Het Gewoon kan even allemaal... voelen, zeg maar. Ja, ik doe dat heel stiekem. Dan ga ik tegen staan, sta ik zo. Dus heel sneaky een beetje. Ja, soms dan sta ik Oké. al tegen de boom aan en dan achter me met mijn handen er tegenaan. Dan ga je zo staan en dan ga Ja, je gewoon even even hangen. even hangen. Gewoon even aarde en de natuur voelen. Ja, En letterlijk voelen, want ik heb nu een spin op mijn arm. kom maar. Nou, je zet hem wel heel lief en zorgvuldig weer neer. Ik had waarschijnlijk pats gedaan, maar... Nee, leven en laat leven, hè? Ja, nee, dat is ook waar, ja. Ja, het zou net ook een spin langs je oog lopen. Ik zou niks zeggen, maar hij is Heb al ik hem weg. nog steeds? Hij is Nee, al hij weg. was zo'n mini spinnetje. Ik denk Ja, maar dat midden... Dat heb je, midden in de natuur staan, aarde, Ja. met alles eromheen. Een plak in de natuur die het echt heel wichtig is voor Amber is het Fantasy Festival Castlefest in Lisse. Hier vindt Ek een bijzonder ritueelplak. Het is dit jaar The Wicker Dragon. Het is een heel groot beeld gemaakt van takken in de vorm van een draak. Het ritueel is toch wel iets dat, dat heel veel mensen gewoon graag willen meemaken. En het is ook heel overweldigend. Van tevoren weet iedereen al dat ik ga huilen. Het is namelijk gewoon het hoogtepunt van het jaar van sommige mensen. Heel veel mensen die doen er een briefje in of een offer om zeg maar het ene jaar af te sluiten en aan het nieuw te beginnen. Want uiteindelijk ieder begin kent een eind en daarmee ook een nieuw begin. Nou, daar gaan we dus nu even heen. Ek Amber schreeuwt een briefje voor in de Wicker Dragon. Wil je weten wat er staat? Ja. Het is een kleine, een soort gebed. En er staat bij de God en de Godin. Zegen ik mijzelf. Mogen gezondheid en geluk mijn leven verlichten. Dit is mijn wil en zo zal het zijn. Zoals je ziet, iedereen stopt daar iets persoonlijk in en dan wordt dat zo meteen opgebrand. En daar komt dan ook al die energie bij vrij. En dat is gewoon zo overweldigend. Zoveel emoties die dan opgebrand worden. Ja, je kan het natuurlijk in Friesland doen, maar dit is zo grootschalig en zoveel mensen. Dat, ja, ik vind dit toch wel echt het hoogtepunt. Het is gewoon heel kort even een overvloed van emoties. Huilen van geluk, van vreugde, maar ook van het afsluiten van waar je het hele jaar mee bezig bent geweest. En nu is het tijd voor een feestje.
Amber, we zijn weer bij jou thuis en vanavond ga je iets heel bijzonders doen, want je gaat mij zegenen. Ja. Wat houdt dat precies in? Nou, ik zal het even kort uitleggen. Ik ga je vanaf je tenen tot aan je hoofd zegenen. En bij elk stuk dat ik je ga aanraken, ga ik je benoemen. Zegenen is gewoon om jou een tikkie in een bepaalde richting te helpen. Hier heb ik ook zegeningsolie, die heb ik zelf gemaakt. Die ga ik heel zachtjes op je voorhoofd drukken zometeen. Oké, nou, dan gaan we beginnen. Ben je klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Oké. Gezegend zijn jouw voeten, die jou zullen dragen op jouw individuele pad. Gezegend zijn jouw knieën, die nooit in angst zullen knielen. Gezegend is jouw baarmoeder, zonder wie wij niet waren. Gezegend is jouw borst met het vurige hart. En gezegend zijn jouw lippen, die vrijheid mogen spreken. Gezegend ben jij door lucht, met jouw bovenbewustzijn. Gezegend ben je door aarde, als de aarde onder onze voeten. Gezegend ben jij door vuur, met passie en lust. Gezegend ben jij door water, zuiverend en helend. Gezegend ben jij door het universum. Wees wijs, wees liefdevol, wees vrij. En zal ik het nu samen doen? Ja. Wees Wees wijs, wees liefdevol, wees liefdevol, wees vrij. wees vrij. Dat was zegening. Wauw. Ja, ik probeer een beetje te bedenken wat ik voel. Ik vind het wel bijzonder. Zie het als een ervaring. En misschien later op je levenspad denk je nog terug hieraan van... Goh, dat was iets dat ik niet vergeet. Ja. Ik krijg nog persoonlijk een verhaal van jou. Maar hoe ziet je eigen toekomst eruit? Nou, mijn eigen toekomst. Vraag je me wat. Het leren van andere mensen en die informatie weer doorgeven naar anderen die ook willen leren. En je blijft gewoon heks voor de rest van je leven? Voor de rest van mijn levens. De rest van je levens. Je hebt dus, Amber had er meerdere in principe. Ja, en dan een beetje de vraag. Ben ik behekst of niet? Nou, nee. Als je behekst wil zijn, dan mag dat. Maar nee, het feit dat je mee mocht lopen heeft verder helemaal geen invloed op jou gehad. Amber, ik zou je echt super willen bedanken voor het feit dat ik met jou mee mocht lopen de afgelopen tijd. En echt mocht zien hoe jij leeft als heks. Ja, dankjewel dat je er ook bij wilde zijn. Ja, bedankt voor je openheid. Is goed. 2 jaar geleden bedacht, misschien is het leuk om een keer het experiment aan te gaan hoe het is om geen spullen te hebben. Ik had al heel weinig, maar nu is het echt klaar.